Hij is alweer oud, zit in groep 8 van IBS het Pompenblad en is de nieuwe Bennenburgermaster van Dantumadiel. Luc de Bruin uit de Westereen. Nou, het is natuurlijk heel spannend, maar het is ook wel heel cool om hier te staan. Dus dan mag ik gewoon die zelf wezen. En dat is slagen. Best nou Bennenburgermaster. Wat was graag aanpakken in het aankomende jaar of west je sto voor? Dat de band een goede jaar krijgen in de hele gemeente. Hij neemt het stakje van Lily Akkema uit Van Woorden. Lily, hartelijk dank. Luc zal aanwezig wezen bij een verskaat aan activiteiten in de gemeente. Nou, dat is gewoon die zelfmens wezen. Dat is net spannend hoe te vinden. Gewoon ervoor in staan en praten. En daar hast nou een mooie ketting om. Hoe viel dat? Ja, ik geloof het nog steeds net. Hij is burgemeester van de band aan de eind van dit schooljaar.